Glück auf heeft van alle films de meeste nominaties. In 10 categorieën maakt deze Limburgse productie kans op een Gouden Kalf. Ik ken hem niet. De eerste huur. Het is ik denk een geweldige waardering zeg maar, vanuit het vakgebied, omdat het nu zeg maar, door de collega's gekozen wordt. De film van de heerlijkste regisseur Remy van Heugden is een Limburgs filmdrama over de relatie tussen een vader en zijn rebelse zoon. Dat is te wichtig. Dat is groter dan alles. Dat ben ik. Ja? De muziek in die film is gecomponeerd door Jorrit Kleine uit Kerkrade. Kom joh, verwant op helemaal. Kleine is een van de kanshebbers op een Gouden Kalf voor beste muziek. Overal kippenvel dat je denkt, dit kan niet waar zijn. En ja, het voelt als een enorme erkenning. En dan is er nog de in Limburg opgenomen film De Surprise. Ze schieten op ons! Die film is onder meer genomineerd voor beste film. De regie van De Surprise was in handen van Mike van Diem uit Sittard. En hij is ook de concurrent van Remy van Heugden voor beste regie. Ik zou best wel eens een film in het dialect willen maken, zoals Pieter Kuipers dat gedaan heeft, bijvoorbeeld met Hemel op aarde. Het is een rol, je mag een accent spreken, je hebt een pruik, bruine lenzen. Ook de Maastrichtse actrice Hadewig Minnes kan vanavond een Gouden Kalf binnenslepen. Zij is genomineerd voor beste vrouwelijke bijrol voor haar rol in Bloed, Zweet en Tranen. Wacht even, schat. Rechtsblad bij hem, alsjeblieft. Wat is er? Ik weet het niet. Komt in één keer weer heel erg dichtbij allemaal, weet je wel.